أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين आज भी Vandaag zal ik doorgaan met het presenteren van verdere details met betrekking tot de slag van Uhud. Zoals eerder vermeld, omdat de bergpas werd ontruimd, lanceerden de ongelovigen een aanval van achteren en veranderden de uitkomst van de oorlog. De aanval van de vijand was uiterst gevaarlijk. Wat was de staat van vastberadenheid, moed en dapperheid van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam op dat moment? De details hiervan zijn als volgt vastgelegd. Toen de uitkomst van de strijd op zijn kop stond en vanwege een verwarrende toestand, verloren de metgezellen hun kalmte en bevonden zich in een staat van paniek en ontzetting. Maar zelfs tijdens deze staat van paniek en ontsteltenis, en ondanks dat hij van alle vier de kanten door de vijand werd omsingeld, bleef de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam standvastig en stond stevig op zijn plaats. Toen hij de metgezellen in paniek naar alle richtingen zag verspreiden, zou de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam voortdurend zeggen: O zo en zo, kom naar mij toe. O zo en zo, kom naar mij toe. Ik ben de boodschapper van Allah. Al die tijd werd hij uit alle richtingen beschoten met pijlen. In een overlevering wordt verhaald dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam luid verkondigde: Ik ben de profeet. Dit is geen leugen. Ik ben de zoon van Abdul Muttalib. Ik ben de zoon van Awatik. In boeken over tradities en biografieën wordt er algemeen gezegd dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam deze woorden zei tijdens de slag van Hunain. Het is echter mogelijk dat hij dezelfde woorden uitsprak, zowel tijdens de slag van Uhud als Hunain. Het woord Awatik is hier genoemd. Awatik is het meervoud van Atika. En er was meer dan één vrouw met de naam Atika onder de voorouders. Dat zijn de grootmoeders van moeders- en vaderskant van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Ten eerste was er Atika bint Hilal, de moeder van Abd Manaf. Ten tweede was er Atika bint Murra, de moeder van Hashim bin Abd Manaf. Ten derde was er Atika bint Uqis, de moeder van Wahab. Dat wil zeggen de moeder van Hazrat Amina's vader. Volgens één overlevering waren er 9 vrouwen. 3 van hen waren afkomstig uit de stam van Banu Sulaim en de anderen behoorden tot andere stammen. En ze waren allemaal van de voorouders van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. In detail over dit incident heeft Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib radiyallahu ta'ala anhu in het leven en karakter van het zegel der profeten het volgende geschreven.
Toen de metgezellen van Abdullah bin Jubair zagen dat de overwinning veiliggesteld was, zeiden ze tegen hun amir Abdullah: nu is de overwinning veiliggesteld. En verzamelen de moslims oorlogsbuit. Sta ons toe ook in het leger te gaan. Abdullah hield hen tegen en herinnerde hen aan het strikte bevel van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Maar zij werden achteloos in de vreugde van de overwinning en onthielden zich daarom niet en verlieten hun plaatsen met de woorden: het enige wat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bedoelde was dat de bergpas niet leeg mag blijven tot de veiligheid volledig de overhand had. En nu die overwinning is behaald, is er niets mis mee om verder te gaan. Dus behalve Abdullah bin Jubair en 5 of 7 metgezellen, was er niemand meer om de bergpas veilig te stellen. Toen het scherpe oog van Khalid bin Walid de bergpas van verre zag, vond hij het een leeg veld, waarop hij snel zijn ruiters verzamelde en er onmiddellijk naartoe ging. Achter hem volgde ook Ikrima bin Abu Jahl zijn voetsporen, met wat er nog over was van het detachement, en bereikte daar snel. Beide detachementen martelden onmiddellijk Abdullah bin Jubair en de weinige metgezellen die aan zijn zijde stonden, en viel plotseling het moslimleger van achteren aan. Verzekerd van hun overwinning raakten de moslims die onoplettend en verspreid waren in de war door dit plotselinge ongeluk. Desondanks slaagden ze erin zichzelf te herwinnen en probeerden deze aanval van de ongelovigen af te weren. Op dit moment riep een sluwe vijand: O moslims! De ongelovigen hebben ook een aanval vanaf het andere front gelanceerd. Dat wil zeggen, vanaf daar is ook een aanval gelanceerd. Verrast keerden de moslims zich weer op de hielen en in een staat van verwarring, zonder na te denken, begonnen ze met hun zwaarden naar hun eigen mannen te zwaaien. Aan de andere kant, toen Amra bint Alqama, een dappere vrouw uit Makka, dit zag afspelen, ging ze meteen verder en greep de vlag van de Quraysh, die tot nu toe in het stof had gelegen, en ze brachten het in de lucht. Toen ze hiervan getuigen waren, hergroepeerde het uiteengereten leger van de Quraysh zich opnieuw, en op deze manier raakten de moslims van alle 4 kanten volledig omringd door de vijand. Er brak een verschrikkelijke paniek uit binnen het moslimleger. Zoveel is al genoemd in de vorige preek. Hoe ze zich hergroepeerden, hoe de aanval werd gelanceerd en wie de vlag hijste. Niettemin stelt hij verder: de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, die getuige was van dit vanaf een verhoogde locatie, riep keer op keer naar de moslims, maar zijn stem verdronk in het lawaai en de commotie. Historici schrijven dat dit allemaal in zo'n korte tijd gebeurde, dat de meeste moslims elkaar zelfs begonnen aan te vallen. En er bleef geen onderscheid bestaan tussen vijand en vriend. Als zodanig raakten bepaalde moslims gewond door toedoen van andere moslims. En zoals vermeld in de vorige preek, Yaman radiyallahu anhu, de vader van Hudhafa radiyallahu anhu, werd zelfs per ongeluk gemarteld door de moslims. Op dat moment was Hudhafa vlakbij aanwezig. Hij bleef uitroepen: O moslims, dit is mijn vader. Maar wie zou er op dat moment acht op slaan? Daarna wilde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam het bloedgeld voor Yaman betalen, namens de moslims. Maar Hudhafa weigerde te accepteren en zei: ik vergeef de moslims voor het bloed van mijn vader. Terwijl hij dit incident vertelde, verklaarde Hazrat Khalifatul Masih II, radiyallahu ta'ala anhu: er brak een donker en gevaarlijk moment aan toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gewond raakte. En dergelijke incidenten vonden plaats waarbij het succes van het moslimleger in een nederlaag veranderde. Tijdens deze strijd was er een bergpas waar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam enkele van zijn metgezellen aanstelde en postte. Hij droeg hen op deze bergpas niet te verlaten, ongeacht de uitkomst van de strijd. Toen het leger van de ongelovigen zich verspreidde en vluchtte, besloten de metgezellen verkeerd dat het geen voordeel meer had om daar te blijven en dat zij ook moeten gaan deelnemen aan de gevechten. Hun commandant vertelde hen dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam
hen strikt instrueerde om de bergpas niet te verlaten. Ze antwoordden echter, de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bedoelde het niet dat we daar moeten blijven, zelfs als de strijd gewonnen is. De bedoeling van zijn instructie was om hier te blijven alleen zolang de strijd voortduurde. Maar nu we de overwinning hebben behaald en de vijand op de vlucht is, moeten we ook proberen enkele zegeningen van de gevechten te verwerven. Daarom werd de bergpas onbeheerd achtergelaten. Hazrat Khalid bin Walid, die destijds nog geen moslim was geworden, was een jonge man met een heel scherp oog. Toen hij zijn leger zag vluchten, keek hij achterom en ontdekte dat de bergpas onbewaakt was. Toen hij dit zag, keerde hij zich om en viel de moslims van achteren aan. Aangezien deze aanval volkomen onverwacht was voor de moslims, raakten ze in een staat van volledige shock. En als gevolg van de verstrooiing waren ze niet in staat de vijand met succes het hoofd te bieden, terwijl hij dit incident vermeldde in het commentaar van vers 64 van Surah Nur. Verklaarde Hazrat Khalifatul Masih II radiyallahu ta'ala anhu: laat dus degenen die tegen het gebod van de profeet ingaan, oppassen, opdat een beproeving hen niet treft of een zware straf hen overkomt. Dit is de vertaling van het vers. Vervolgens vervolgt hij: kijk daarom hoeveel schade het moslimleger heeft geleden, omdat een bevel van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam niet werd opgevolgd tijdens de slag van Uhud. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam had 50 mensen aangesteld om een bergpas te bewaken. Deze bergpas was zo belangrijk dat hij hun commandant Abdullah bin Jubair Ansari riep en zei: of we nu gedood worden of de overwinning behalen, je mag deze bergpas niet verlaten. Echter, toen de ongelovigen werden verslagen en de moslims hen achtervolgden, zeiden de soldaten die de bergpas moesten bewaken tegen hun commandant: we zijn nu gewonnen. Het is nutteloos voor ons om hier te blijven. Laat ons dus de zegeningen verwerven die gepaard gaan met deelname aan de jihad. Hun commandant legde hun uit: ga niet tegen het bevel van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam in. De heilige profeet zei dat we deze bergpas niet mogen verlaten, of we nu zegevieren of verslagen zijn. Ik kan je daarom niet toestaan te gaan. Zij antwoordden: het was niet de bedoeling van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam dat we niet mochten verplaatsen zodra de overwinning behaald was. Hij zei dit alleen om het punt te benadrukken. Maar nu de overwinning nabij is, hebben we hier geen plicht meer. Zij gaven daarom voorrang aan hun mening over het bevel van de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam en verlieten de bergpas. Alleen hun commandant en een paar soldaten bleven over. Toen het leger van de ongelovigen op de vlucht was, keek Khalid bin Walid terug en ontdekte dat de bergpas onbewaakt was. Hij riep naar Amr bin al-As. Zij hadden de islam nog niet geaccepteerd. Hij zei: kijk, dit is de perfecte kans. Kom, laten we ons omdraaien en het moslimleger aanvallen. Daarom verzamelden de twee generaals hun vluchtende metgezellen en door het doorsnijden van de flank van de arm van het moslimleger beklommen zij de berg. De weinige moslims die overbleven waren geen partij voor hen. En de vijanden scheurden ze aan stukken. Vervolgens vielen ze het moslimleger van achteren aan. Deze aanval van de vijand was zo plotseling dat de moslims, die verspreid waren en genoten van hun overwinning, zichzelf niet konden reorganiseren. Slechts een paar metgezellen verzamelden zich rond de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, die niet meer dan 20 telden. Maar hoe lang konden ze de vijand op afstand houden? Uiteindelijk heeft een eenheid van de ongelovigen de moslimstrijders teruggedrongen en de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam werd geïsoleerd, achtergelaten op het slagveld. Onder deze omstandigheden raakte een steen de helm van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, waardoor een spijker in zijn hoofd bleef steken, waardoor hij bewusteloos in een greppel viel.
Sommige kwaadaardige individuen hadden een greppel gegraven en afgedekt om de moslims schade te berokkenen. Hierna werden een paar andere metgezellen gemarteld en hun lichamen vielen op het gezegende lichaam van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Het werd bekend dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gemarteld werd. Echter, de metgezellen die werden teruggedrongen door de aanval van de ongelovigen, verzamelden opnieuw rond de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Toen de ongelovigen zich terugtrokken, trokken ze de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam uit de greppel. Na een korte tijd kwam de heilige profeet weer bij bewustzijn. Hij stuurde mannen naar alle 4 zijden van het slagveld om het moslimleger bijeen te brengen. Hij nam toen zijn metgezellen en verzamelde zich aan de voet van de berg. Nadat het de overhand had gekregen, leed het moslimleger een tijdelijk verlies, omdat een paar mensen een bevel van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam niet gehoorzaamden. In plaats van te handelen volgens de leiding van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, vertrouwden ze op hun eigen gevolgtrekkingen. Als ze maar het bevel van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zouden opvolgen, zoals een polsslag een hartslag volgt. Als zij hadden gedacht dat het gevolg van het opvolgen van het gebod van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, dat het betekende dat ieder mens zijn leven zou moeten opofferen, zouden zij dat van geen betekenis vinden, door hun eigen interpretatie. Als ze de bergpas niet hadden verlaten, waarvan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam strikt bevolen had niet te verlaten, ongeacht of ze zegevieren of verslagen worden, dan zou de vijand niet de kans hebben gehad om opnieuw aan te vallen. En de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en de metgezellen zouden geen moeilijkheden hebben hoeven verduren. Allah de Almachtige zei dus dat zij leden onder de gevolgen van ongehoorzaamheid en dat was het resultaat ervan. Dan op een andere plek heeft Hazrat Muslih Maud radiyallahu anhu een uitzonderlijk commentaar genoemd van Surah Al-Kawthar. Het is een vrij gedetailleerd commentaar waarin hij naar dit incident verwijst. Hij schrijft: tijdens de slag van Uhud gaf God de Almachtige de moslims de overwinning in het begin, waarna de ongelovigen wegvluchten. Khalid bin Walid en Amr bin al-As, 2 buitengewone generaals van de islam, hadden de islam nog niet geaccepteerd en vochten aan de kant van de ongelovigen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam stelde enkele metgezellen aan bij de bergpas en beval hen strikt om niet van die plaats te verplaatsen, ongeacht of ze zegevierden of verslagen waren, of ze nu in leven bleven of werden gedood. Ze mochten niet van die plek afwijken. De moslims hebben in die tijd en zelfs vandaag de dag een passie voor de jihad. Toen de moslims de overwinning behaalden, zeiden de mensen die de bergpas moesten bewaken tegen hun leider: sta ons alstublieft toe te vechten in wat er nog over is van de jihad. De islam overwint en nu is er geen gevaar meer. Hij antwoordde: de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam heeft ons opgedragen, of we nu zegevieren of verslagen worden, of ze leven of worden gedood. We moeten hier niet vandaan gaan. Daarom moeten we hier blijven. Ze zeiden: de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bedoelde het niet dat we zelfs na de overwinning hier moeten blijven en niet weggaan. Hij heeft ons hier uit veiligheidsoverwegingen aangesteld. De vijand is nu weggelopen en de islam overwint. Nu kan het geen kwaad dat wij deze plek verlaten en deelnemen aan de jihad die nog over is. Hun leider zei, en hij zei met grote wijsheid: als een leider een richtlijn uitvaardigt, heeft een ondergeschikte niet het recht om gevolgtrekkingen te maken op basis van zijn eigen intellect. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam heeft ons opgedragen om hier niet weg te gaan. Of we nu winnen of verliezen, of we leven of gedood worden. Hij benadrukte dat we hier niet weg mogen gaan. Daarom mogen we in overeenstemming met zijn bevel deze plaats niet verlaten. Ze bleven echter vasthouden aan hun onjuiste standpunt en accepteerden niet wat hij zei. Ze zeiden tegen hun leider: je kunt hier blijven als je wilt, wij gaan. Daarom vertrokken de meesten van hen en lieten de leider en een paar mensen met hem achter. Het leger van de ongelovigen rende weg. Khalid bin Walid was buitengewoon intelligent en altijd waakzaam. Hij bereikte buitengewone prestaties nadat hij de islam had aanvaard. En zelfs voor de ongelovigen was hij een uitzonderlijke generaal.
Terwijl hij met zijn leger op de vlucht was, wierp hij een blik op de bergpas en zag dat deze verlaten was. Amr bin al-As was bij hem. Hij zei tegen Amr: dit is een uitstekende kans. Amr keek ook achterom en draaide zijn contingent om. Khalid bin Walid ging van de ene kant rond en viel de bergpas aan, terwijl Amr bin al-As vanuit de andere aanviel. Na het doden van de moslims op de bergpas, vielen ze het moslimleger van achteren aan. De moslims beschouwden zichzelf als beschermd tegen de zijkant van de bergpas. Ze waren verstrooid geraakt en stonden niet meer in hun rijen. Ze achtervolgden de overblijfselen van het vijandelijke leger, toen Khalid bin Walid en Amr bin al-As plotseling van achteren aanvielen, wat ertoe leidde dat individuele moslims hele contingenten confronteerden. Sommige moslims werden gemarteld, sommigen raakten gewond, en degenen die achterbleven raakten hun evenwicht kwijt, vooral toen de vijand de aanval voortzette en de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bereikte, waren er slechts 12 metgezellen bij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Beide generaals, dat wil zeggen Khalid bin Walid en Amr bin al-As, riepen naar hun andere commandanten om een aanval te lanceren. Zo viel een leger van 3000 man aan in de vorm van een menigte. Destijds gooiden de vijanden stenen, schietende pijlen en zwaarden botsten. Al die tijd heerste er een staat van paniek en verwarring onder het moslimleger. Gezien de omstandigheden brachten de metgezellen ongeëvenaarde offers. Maar ze konden een aanval van een nieuw leven ingeblazen leger van 3000 man niet weerstaan. Bij deze aanval verloor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam 2 van zijn tanden. 1 steen raakte zijn helm en een spijker kwam vast te zitten in zijn hoofd, waardoor hij bewusteloos in een put viel. De lichamen van de metgezellen in de buurt van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vielen bovenop hem, en zijn gezegende lichaam werd daaronder verborgen. Er was opschudding onder de moslims dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gemarteld was. De moslims waren al in paniek, maar toen ze dit nieuws hoorden, verloren ze alle resterende kalmte. Het was echter de wijsheid van Allah de Almachtige, dat toen het bekend werd onder de ongelovigen dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gemarteld was, ze niet verder aanvielen. In plaats daarvan achten zij het beste om onmiddellijk naar Mekka te vertrekken en hen op de hoogte te brengen van het goede nieuws, dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam was gedood. God verhoede het. Met betrekking tot de moed en standvastigheid van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam is er een verhaal van Miqdaad bin Amr over de slag van Uhud. Hij zegt: bij Allah, de afgodendienaars hebben de moslims gedood en brachten vele wonden toe aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Laat het bekend zijn, ik zweer bij hem die de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam met de waarheid heeft gestuurd. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bewoog zich geen centimeter en stond standvastig tegenover de vijand. Een groep metgezellen kwam naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, maar door de aanval van de vijand zouden ze van hem gescheiden raken. Met andere woorden, wanneer de ongelovigen zouden aanvallen, raakten de metgezellen verspreid en hergroepeerden zich vervolgens. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zou stand houden en doorgaan met het afschieten van pijlen met zijn boog en het gooien van stenen, totdat de afgodendienaars zouden worden teruggedrongen, en hij bleef standvastig samen met een groep van zijn metgezellen. Volgens een andere overlevering wordt er vermeld dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vastberaden bleef op zijn plaats en geen enkele stap terugdeed. In feite bleef hij tegen de vijand vechten en vuurde pijlen op hen af met zijn boog tot het punt waarop de boogpees brak en het stuk dat hij vasthield niet groter was dan zijn hand. Dat wil zeggen, de boogpees waarmee de pijlen worden afgevuurd, brak. Okasha bin Mihsan nam de boog over van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam om de boogpees te repareren, maar dat lukte niet en verklaarde: O boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, de boogpees is niet lang genoeg. De heilige profeet instrueerde hem om aan de boogpees te trekken en deze zou het einde bereiken. Okasha vertelt: ik zweer bij hem die hem, namelijk de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, met de waarheid heeft gestuurd. Toen ik aan de boogpees trok, bereikte deze het andere uiteinde en ik heb het 2 of 3 keer om de boog van de boeg gewikkeld. Het was niet lang genoeg om het einde te bereiken, maar misschien werd het op miraculeuze wijze lang genoeg.
Daarna pakte de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zijn boog vast en bleef pijlen afvuren. En Abu Talha stond over de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam heen en beschermde hem. De boog van de heilige profeet brak toen in stukken en hij had ook geen pijlen meer. Qatada bin Nu'man nam de boog en deze bleef altijd in zijn bezit. De heilige profeet begon toen in plaats daarvan stenen te gooien. Nafi bin Jubair vertelt dat hij een van de muhajirin hoorde zeggen dat hij zag op de dag van Uhud dat de pijlen vanuit alle richtingen werden afgevuurd. En de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zat precies in het midden van hen. Alle pijlen zouden wegvallen van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Hij vertelt verder dat hij op die dag Abdullah bin Shihab Zuhri hoorde zeggen: laat me zien waar Mohammed is, want als hij het overleeft, zal ik het niet overleven. En de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam stond op dat moment vlak naast hem. En er was op dat moment niemand bij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Toen hij verder ging, berispte Safwan bin Umayyah hem, waarop hij verklaarde: bij Allah, ik heb hem niet gezien. Dus Allah de Almachtige beschermde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam op deze manier. Hij verklaarde verder: bij Allah, hij werd tegen ons beschermd. Bij Allah, er waren 4 van ons die Mekka verlieten. En we hadden met elkaar gezworen hem, namelijk de heilige profeet, te doden. Wij konden hem echter niet bereiken. Ibn Sa'd stelt dat Abu Nimr Kenani zei: ik heb samen met de afgodendienaars deelgenomen aan de slag bij Uhud. En ik had 5 doelen gesteld en vuurde mijn pijlen op hen af. Ik ging op zoek naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en hij werd omringd door zijn metgezellen. En de pijlen vielen links en rechts van hem, en sommigen van hen vielen voor hem neer, of gingen over hem heen. Later leidde Allah de Almachtige mij naar de islam. Later werd hij moslim. In verband hiermee zegt de beloofde Messias alayhi salam: het leven van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam in Mekka is een buitengewoon voorbeeld. De beloofde Messias alayhi salam vermeldde dit met verwijzing naar de moed van de heilige profeet. Van één aspect heeft hij zijn hele leven ontberingen moeten doorstaan. Tijdens de slag van Uhud stond de heilige profeet op zijn eigen strijd. En dat hij op zo'n moment zou verkondigen dat hij de boodschapper van Allah was, demonstreerde zijn status, moed en standvastigheid. Zelfs toen hij midden in de vijand stond, heeft de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zijn identiteit niet verborgen gehouden. In feite kondigde hij het aan om iedereen hiervan op de hoogte te stellen. De beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam stelt verder: de ontberingen die de profeten en awliya, namelijk de heiligen, de vrienden van God, ervaren, zijn niet zoals de vloeken en vernederingen die de Joden zijn overkomen. Dit is te wijten aan de bestraffingen en het ongenoegen van Allah de Almachtige. In feite tonen de profeten een geweldig voorbeeld van moed. God de Almachtige koesterde geen enkele vijandschap tegen de islam, maar denk erover na hoe de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam helemaal alleen werd achtergelaten in de slag bij Uhud. De verborgen wijsheid hierachter was dat men zo getuige kon zijn van de moed van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam stond helemaal alleen te midden van een leger van 10.000 man en kondigde aan dat hij de boodschapper van Allah was. Geen enkele andere profeet had de gelegenheid om een dergelijk voorbeeld te demonstreren. In de slag van Uhud was er een leger van 3.000 man. Omdat dit in een krant staat, is het mogelijk dat de beloofde Messias al-Islam naar 2 veldslagen verwees. In de slag bij Ahzab waren er in totaal 10.000 ongelovigen. En in andere veldslagen waren de vijanden ook in grote aantallen. Niettemin, het belangrijkste aspect dat de beloofde Messias al-Islam benadrukt, is de moed van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Dat hij daar zelfs tegenover de ongelovigen alleen stond. Geen enkele profeet had de gelegenheid om dit voorbeeld te demonstreren. De beloofde Messias al-Islam stelt verder: God de Almachtige is almachtig en kan kracht schenken aan alles wat hij wil. Het vermogen om van hem te getuigen wordt dus gemanifesteerd door zijn spraak. Het is te danken aan deze goddelijke conversatie dat de profeten hun leven voor hem legden. Kan iemand wiens liefde oppervlakkig is zoiets doen? Geen enkele profeet die dit veld betreedt vanwege deze goddelijke conversatie trok zich daarna ervan terug of toonde ontrouw. Met andere woorden, wanneer zij hun claim of aanspraak hebben gemaakt, zijn zij er standvastig op gebleven. Mensen hebben veel interpretaties gegeven met betrekking tot het incident in de slag van Uhud. Maar het feit is dat dit de manifestatie was van Gods grootheid en glorie.
En behalve de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam had niemand anders de macht om dit te weerstaan. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bleef vastberaden, terwijl de andere metgezellen hun houvast verloren. Net zoals de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam weergaloos was met betrekking tot zijn oprechtheid en loyaliteit jegens God, kan men ook zo'n voorbeeld van goddelijke steun niet vinden, zoals werd verleend aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Ik zal, zo God het wil, in de toekomst verdere details blijven vertellen. Ik zou graag iets willen vermelden over een van onze missionarissen met een lange staat van dienst, Dr. Jalal Shamsahib. Ik leidde gisteren zijn begrafenisgebed, maar ik wil ook graag enkele dingen over hem zeggen in de vrijdagpreek. Hij was een zeer bekwame, intelligente, eenvoudige en loyale leven toegewijde. Hij is onlangs op 79-jarige leeftijd overleden. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hij studeerde in 1996 af aan Jamia Ahmadiyya met een Shahid-diploma. Met zeer goede cijfers. Aanvankelijk diende hij op verschillende plaatsen in Pakistan. En vervolgens, op instructie van Hazrat Khalifatul Masih III, Rahmullah Ta'ala, werd hij naar Islamabad, Pakistan, gestuurd om de Turkse taal te leren. Daarna, om verdere studies in de Turkse taal voor te zetten, werd hij in 1974 naar Turkije gestuurd, waar hij met zeer goede cijfers promoveerde in de Turkse taal. Later verhuisde hij naar Groot-Brittannië, op instructie van Hazrat Khalifatul Masih IV, Rahmullah Ta'ala. Hij kreeg de kans hier om in Groot-Brittannië en Duitsland als missionaris te dienen. Veel mensen hebben over hem geschreven vanuit Turkije, Duitsland en Groot-Brittannië. Hij had een zeer brede kenniskring en veel mensen kenden hem. Later werd hij ook aangesteld als verantwoordelijke voor de Turkse desk hier in Groot-Brittannië. En hij bleef dienen in deze post tot zijn laatste adem, met de grootst mogelijke oprechtheid en toewijding. Allah de Almachtige had hem een hoog niveau van intelligentie, bekwaamheid en inzicht geschonken. Toen hij zijn diploma in Turks behaalde, bood de Universiteit van Istanbul hem een baan als hoogleraar aan. Het was een heel goede baan en ze boden ook nog eens een flink salaris. Hierop zocht hij leiding bij Hazrat Khalifatul Masih IV, Rahmullah Ta'ala. En Huzoor vertelde hem niet of hij er wel of niet mee door moest gaan, maar hij zei hem dat hij in plaats daarvan moest bidden. En nadat hij over de kwestie heeft nagedacht, hij zelf een beslissing moest nemen. En dus bad hij voor Allah de Almachtige en gaf voorrang aan zijn levenstoewijding en wees vervolgens het aanbod af. In 2002, tijdens een officieel bezoek aan Turkije, werd hij samen met 2 andere leden gearresteerd, omdat hij tabligh daar had uitgevoerd. Hij had de eer om 4,5 maand gevangen te zitten op de weg van Allah. Onder zijn opmerkelijke prestaties was de heilige Koran in het Turks vertalen samen met zijn collega's. Behalve dit vertaalde hij tientallen boeken van de beloofde Messias al-Islam en vele pamfletten, gebruikt voor het propageren van de islam in het Turks. Hij schreef en publiceerde ook verschillende boeken in het Turks. Hij was een academicus en geleerde met een passie voor lezen. Hij bestudeerde de boeken van de beloofde Messias al-Islam en de kalifen diepgaand. Hij zou notities maken op de boeken. Naast boeken over de Jamaat las hij graag boeken over andere disciplines. Hij was scherpzinnig en intelligent. En tijdens zijn academische gesprekken met zijn vrienden en collega's sprak hij heel diepzinnig. Als hij met een moeilijkheid werd geconfronteerd of als hij iets niet begreep, liet hij zich niet door arrogantie overmeesteren en raadpleegde zelfs jonge missionarissen voor hulp. Hij had een door God gegeven gave en vaardigheid in het leren van talen. Naast zijn moedertalen Urdu en Punjabi promoveerde hij in het Turks en verwierf een buitengewone expertise in de taal. Hij sprak ook Engels, Arabisch, Duits en Perzisch. In sommige gevallen is het zelfs zo dat terwijl er niemand anders beschikbaar was die de taal kende, hij bijeenkomsten met Hazrat Khalifatul Masih IV, Rahmullah Ta'ala, in het Arabisch zou vertalen. Hij sprak ook Saraiki.
Al vroeg zou hij ook de live vertaling van de vrijdagpreek doen. Het was eerder geen live vertaling, maar in plaats daarvan vertaalde hij de preek onmiddellijk nadat deze was gegeven. Degenen die het Turks goed kennen, prezen zijn niveau en woordenschat. Hij was ook zeer bedreven in spreken en schrijven in het openbaar. Niettemin bezat hij veel uitstekende eigenschappen. Hij vervulde de rechten van Allah naast de rechten van de mensheid op een hoog niveau, of iemand nu familie van hem was of niet. Hij behandelde iedereen met liefde en veel mensen hebben mij hierover geschreven. Hij was sympathiek en sociaal. Zijn ontmoetingen met anderen zouden een blijvende indruk op hen achterlaten. Hij had volledig geloof en vertrouwen in Allah. Hij hielp discreet de armen en mensen in nood. Hij had een diepe liefde voor het gelafet. Hij zag ware dromen en visioenen. Hij bleef bezig met het gedenken van God. Moge Allah de Almachtige zijn positie verheffen. Moge hij bovendien zijn vrouw en kinderen geduld en standvastigheid schenken. En hen in staat stellen zijn deugden voor te zetten. Er zijn nog 3 andere overleden leden, wier begrafenisgebeden ik bij afwezigheid zal leiden. De eerste onder hen is Mohammed Ibrahim Bhamri Sahib. Hij overleed enkele dagen geleden op 106-jarige leeftijd. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Volgens sommige gegevens was zijn leeftijd 106 jaar, terwijl anderen zijn leeftijd op 109 schatten. Niettemin was hij minstens 106 jaar oud. Bij de gratie van Allah de Almachtige was hij een Musi. Ahmadiyyat kwam zijn familie binnen via zijn vader Chaudhry Abdul Karim Sahib, die in 1918 of 1919 trouw beloofde. Terwijl hij de eed van trouw van zijn vader noemde, schrijft Ibrahim Bhamri Sahib: bij de gratie van Allah de Almachtige, mijn familie trad via mijn vader toe tot de kudde van Ahmadiyyat. Daarvoor behoorde mijn vader tot de Ahle Hadith-secte. In 1918 werd zijn gezichtsvermogen erg zwak, toen hij staar ontwikkelde. Voor zijn behandeling ging hij naar het Noor-ziekenhuis in Qadian. Omdat mijn vader bekend was, hoorden mensen dat snel. Chaudhry Abdul Karim Sahib werd opgenomen in het ziekenhuis. En veel mensen kwamen hem bezoeken. Master Abdurrahman Sahib, Meher Singh en andere respectabele figuren kwamen ook af en toe op bezoek uit respect voor Chaudhry Sahib. Die respectabele bezoekers begonnen ook tot hem te prediken. Hij schrijft verder: het werd mijn vader duidelijk dat Jezus a.s. is overleden. Zijn hart had geaccepteerd dat Jezus a.s. niet leeft en feitelijk is overleden. Wanneer zijn hart accepteerde dat de beloofde Messias a.s. waarheidsgetrouw was, omdat Jezus a.s. was overleden, en de komst van de beloofde Messias a.s. was de noodzaak van die tijd. Dit was het tijdperk van de komst van de beloofde Messias. Als hij niet zou komen, wanneer zou hij dan verschijnen? Hij zwoer trouw in Qadian, terwijl hij nog steeds onwel was. Toen hij terugkeerde naar zijn dorp Bhamri, hoorden de mensen dat hij Ahmadiyyat had aanvaard en kwamen hem ontmoeten om hun spijt te uiten. De mensen zeiden: O Mia Abdul Karim, als we hadden geweten dat je een Mirzai, namelijk een Ahmadi, zou worden na een reis naar Qadian, zouden we hebben toegestaan dat je blind werd, zolang het je ervan weerhield naar Qadian te gaan. Zijn vader zou antwoorden door te zeggen: mijn gezichtsvermogen is scherper geworden, samen met mijn spirituele gezichtsvermogen. Hij zou ook zeggen: geestelijk zicht is belangrijker dan fysiek zicht. Ik kan Allah de Almachtige niet genoeg bedanken voor het leiden van mij naar het juiste pad. Ik kan openlijk getuigen dat de beloofde Messias a.s. waar is. Niettemin was er veel boosheid in de harten van de dorpelingen richting de beloofde Messias a.s. De geestelijken, de Maulwis, hadden hun geest zo vergiftig dat ze zeiden:
Als je beweert de Mahdi te zijn, zullen we je accepteren, maar we zullen Mirza Ghulam Ahmad niet accepteren. Dat ik hem en terecht heb aanvaard, is een teken van zijn waarachtigheid. Je moet hem dus ook accepteren. In 1926 schreef de vader van Bhambri Sahib en zijn broer in Madrasatul Ahmadiyya in Qadian. Ze reisden elke dag 5 mijl om naar school te komen voor hun opleiding. Zijn vader overleed in 1931. En zijn broers probeerden zijn moeder te dwingen de 2 broers, Ibrahim Bhambri Sahib en zijn jongere broer, niet naar Qadian te sturen, door te zeggen dat ze heel ver moesten reizen. En in plaats daarvan zouden ze hen inschrijven op een school die dichterbij was. Maar hun moeder zei, dat kan ik niet doen. Hun vader schreef hen in bij Madrasa Ahmadiyya. En nu zullen ze in Madrasa Ahmadiyya blijven. En dus zei hij dat ze naar Qadian bleven gaan. Nadat hij zijn studie aan de Madrasa in Qadian had afgerond, sloot hij zich aan bij Jamia Ahmadiyya. En gezien het destijds mogelijk was om je na de 7e klas in te schrijven voor Jamia. Vervolgens voltooide hij in 1941 privé zijn matric-examen. In 1939 slaagde hij voor het Maulwi Fazl-examen. Hij had de hele qasida van de beloofde Messias al-Islam uit zijn hoofd geleerd. Hij had veel gedichten uit Kalam-e Mahmoud en Durr Samin uit zijn hoofd geleerd. Hij had ook veel citaten uit zijn hoofd geleerd en kon onmiddellijk verwijzingen citeren. In 1939, na het behalen van het Maulwi Fazl-examen van de Punjab Universiteit, wijdde hij zijn leven. Toen hij Hazrat Khalifatul Masih II ging opzoeken, zei hij, leer kantoorwerk. Op 1 januari 1944 werd hij aangesteld als leraar religieuze studies en Arabisch aan Madrasa Ahmadiyya. Van 1941 tot 1947 diende hij de gemeenschap. 3 jaar lang, van 1941 tot 1944, werkte hij als de persoonlijke secretaris van Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib. Daarna diende hij ook in de Nazarat Betul Mal, zoals Hazrat Muslih Maud hem had geadviseerd, kantoorwerk te leren. Vervolgens werd hij in 1947 benoemd tot professor aan de Talimul Islam High School in Qadian. En na de scheiding, namelijk de scheiding van India, kon hij dienen op de Talimul Islam High School Rabwa, waar hij tot 1974 diende. Vervolgens ging hij in 1974 met pensioen van de school. En van 1975 tot 1994 diende hij op de afdeling Waqf Jadid als inspecteur Waqf Jadid Nazim Irshad. Hij werkte ook samen met Hazrat Khalifatul Masih IV, Hazrat Mirza Tahir Ahmad Rahimullah Ta'ala, en op zijn instructie zou hij verschillende plaatsen bezoeken om verschillende zaken te regelen. Hij nam de verantwoordelijkheid op zich om muallimeen te onderwijzen. Hij was meer dan 50 jaar lang de lokale president van het Darun Nasr gebied. Hij was de imam al-salat en hij zou ook de tarawih gebeden leiden. Hij had ook een groot deel van de heilige Koran uit zijn hoofd geleerd. Een van zijn dochters zegt, zijn behandeling van familieleden was voorbeeldig. De kinderen van al onze familieleden die buiten Rabwa woonden, zouden bij ons thuis blijven om een opleiding te volgen. Het geheim van zijn lange, gezegende en actieve leven was vroeg in de ochtend wakker worden voor Fajr. Bezig zijn met het gedenken van Allah, lopen, fietsen van en naar school en zijn werk. Hij volgde een heel eenvoudig dieet en bleef altijd tevreden en geduldig. Hij had een enorme en ware liefde voor de khulafa, voor de kalifen. Ze zegt, wij kinderen waren allemaal in het buitenland. Toen we hem vertelden dat hij ook naar het buitenland moest verhuizen, zei hij dat hij dagelijks op bezoek moest komen en bidden bij het graf van Hazrat Muslih Maud radiyallahu anhu. En dus kon hij niet naar het buitenland verhuizen. Hij had een bijzondere liefde en gehechtheid aan Hazrat Muslih Maud radiyallahu anhu. Elke keer als iemand naar hem toe kwam met het verzoek om gebeden, zou hij eerst zeggen dat ze een brief aan de khalifa van de tijd moesten schrijven. En dan bad hij. Dan hief hij zijn handen op en bad voor die persoon.
Voordat hij ging slapen, reciteerde hij alle coupletten van de qasida, Ya Aina Faidillahi wal Irfani, door de beloofde Messias ﷺ. Hij reciteerde het in zijn geheel voordat hij ging slapen. Vervolgens schrijft ze: Mijn vader vermeldde vaak een droom die zijn vader had. Wat betekent dat de grootvader van zijn dochter had gezien. De grootvader vertelde: Ibrahim klom bovenop een dadelboom en ik was bang dat hij zou vallen. Maar terwijl ik toekeek, bereikte hij de top van de boom. En dus interpreteerde mijn vader die droom als de betekenis van zijn lange leven en het vergroten van kennis. Sheikh Mubarak Ahmed Sahib, die Nazir Diwan, Pakistan is, schrijft: Ik was ook zijn leerling. En ik heb ook 5 jaar lang naast hem lesgegeven op een school als leraar. Op kotschool werkte Bhambri Sahib als docent. En hij heeft daar heel lang gewerkt. Of ze nu Ahmadi of niet Ahmadi waren. Hij behandelde alle leerlingen van het internaat met liefde en mededogen. Hij zou een specifieke stijl van morele opvoeding aannemen, overeenkomstig de houding en persoonlijkheid van iedere student. De studenten raakten ook heel snel aan hem gehecht en zouden hem met hetzelfde respect en dezelfde waardigheid behandelen als hun vader. Hij bracht het grootste deel van zijn tijd door op het internaat. Hij leidde de gebeden. Hij concentreerde zich vooral op de gebeden van elke student. En hij was heel liefdevol en meelevend. Ik was ook zijn leerling en hij was ook streng tegen mij. Toen ik Nazir Allah werd, zou ik hem aan zijn strengheid herinneren en hij zou lachen. Maar naast de discipline was hij ook sympathiek. En zijn bedoeling was altijd hervorming. Hij vervulde eervol de verantwoordelijkheden van leiderschap. En hij merkte vaak op: ik ken alle huizen waarin geen mannelijke figuur aanwezig is, of waarin de vrouwen alleen wonen. Als de mannen van het huis op reis zijn, neem ik contact op met al die huizen op weg naar de markt, zodat als ze een taak hebben in de stad, ze het mij kunnen vertellen. Hij had een tas, een pen en een stuk papier. Ze schreven de dingen op die ik moest meenemen. Dan zou hij ook spullen afgeven en de boodschappen bij elk huis bezorgen. Als er iemand was die een brief schreef, postte hij de brief op het postkantoor. Als er brieven arriveerden, bracht ze hij van het postkantoor en zou deze bij het betreffende huis afleveren. Als iemand hem zou vragen de brief hardop te lezen, omdat ze niet konden lezen, las hij de brief ook voor hen voor. Hij was buitengewoon betrouwbaar. Hij wilde niet met anderen over de privé-aangelegenheden van wie dan ook praten, omdat hij de sadr van het gebied was. Legden sommige vrouwen hem bepaalde gevallen voor en noemden de zwakheden van hun echtgenoten. Dus, zonder de echtgenoten te vertellen, zocht hij een goed moment en gaf hen advies en zou het probleem aan hen uitleggen. Dus de mensen in de buurt, of het nu mannen, vrouwen of kinderen waren, zouden hem als een genadige vader vinden. Dit is de ware manier waarin ambtsdragers in der minne met anderen moeten samenleven en moeten proberen hen te hervormen. Hij zou ook missionarissen adviseren dat ze ook gedichten uit hun hoofd moeten leren en dat ze de poëzie van de beloofde Messias ﷺ zouden moeten lezen, omdat het advies bevat, omdat het leiding bevat. Zelf zei hij: ik lees elke avond de qasida en ga dan slapen. Dit dient dus ook als advies voor missionarissen. In zijn leven werd een van zijn dochters gemarteld toen ze vanuit een dorp naar Rabwa kwam en hij verdroeg dit verdriet met veel geduld en rust. Toen stierf een andere dochter van hem in Londen en op dat moment was hij onwel, maar haar lichaam werd naar Rabwa gebracht. Destijds heeft hij dit verdriet opnieuw met veel geduld doorstaan. In plaats daarvan zou hij zelf anderen instrueren geduldig te zijn. Niettemin leidde hij in alle opzichten een succesvol leven en een lang leven. En zei vaak dat de volgende verblijfplaats veel beter is dan deze verblijfplaats. Mogen Allah de Almachtige zijn status in de hemel verheffen en zijn nageslacht in staat stellen de goede daden die hij heeft verricht voor te zetten. Het volgende begrafenisgebed dat ik zal leiden is van Yusuf Jare Sahib. Hij woonde in Ghana. Hij is een paar dagen geleden overleden. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. De emir en hoofdmissionaris van Ghana schrijft dat de overledene een Musi was en een vrome Ahmadi. Hij bekleedde verschillende ambten en werd gezegend met talloze mogelijkheden om de Jamaat te dienen.
Op het moment van zijn overlijden was hij ook voorzitter van 2 Ahmadi middelbare schoolbesturen. Hij was verbonden aan de Talim-afdeling, de onderwijsafdeling. Voor zijn pensionering was hij ook directeur van de middelbare scholen van Ahmadiyya in Potsin en Kumasi. Yusuf Sahib werd ook gezegend om te dienen als nationale sadr van Majlis Khuddam al-Ahmadiyya Ghana. Destijds de ronde van Hazrat Khalifatul Masih IV rahimahullah in 1988 diende hij als sadr Majlis Khuddam al-Ahmadiyya. Hij heeft lange tijd op het ministerie van Veiligheid gediend. De overledene had sterke banden met de afdeling Talim en streefde er altijd naar om het onderwijs van de Ahmadi jongeren te verbeteren. Een van zijn kleinkinderen is een missionaris en dient momenteel de Jamaat. Mogen Allah de Almachtige hem genade en vergeving schenken. De volgende vermelding is van Al-Hajj Uthman bin Adam Sahib uit Ghana. Ook hij is onlangs op 81-jarige leeftijd overleden. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Over hem schrijft de Amir en hoofdmissionaris. Hij was lid van het instituut Wasiyat. Hij was een Musi en hij was een zeer vroom Ahmadi. Hij was regelmatig in zijn dagelijkse gebeden en was regelmatig in het aanbieden van zijn chanda, van zijn donaties. Hij deed er alles aan om deel te nemen aan het jamaatwerk. Hij was werkelijk toegewijd aan Khilafat en streefde ernaar om dezelfde passie bij zijn kinderen in te prenten. Hij zou zich sterk concentreren op de religieuze en seculiere kennis van zijn kinderen. Hij speelde ook een grote rol bij de vertaling van de Heilige Koran in de Fanti-taal. Hij vertaalde de Heilige Koran in de Fanti-taal en speelde hierin een grote rol. Zijn vrouw zegt dat de overledene een zeer geduldig karakter had en erg liefdevol was. In 2012 kreeg hij bij de gratie van Allah de gelegenheid om de Hajj te verrichten. Hij leerde veel leden van de Jamaat hoe ze de Heilige Koran moesten lezen. Mogen Allah de Almachtige zijn vergiffenis en genade schenken en zijn nageslacht in staat stellen zijn goede daden voor te zetten. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.